Goed te herkennen. Fijn is het, ja. Koken ze uit dat. Jammer. Goed huis dat. Nee, hoor gewoon. Hoi. Hoor gewoon. Moet je horen, staan hoor niks. Geen bij voor ze. Bien paro, más. Bien paro. Ja, hoi, hacha. Hoi. 누워서. 옷 못 갖고 있어. 뭐 가까이 왔지 뭐. 슈레 나실 슈레 나실 들어가들었죠. 약간 들어가들었죠. 자, 뭐냐, 자, 슈레 나실 슈레 어, 그래. Aqui.